Ja maar. Hallo weer je. Ja, je wil niet doen. Eerst bovenop het, hè? Dus kort staat nou net met dat. Dus wie ben de eerste ploeg die jouw wedstrijd spelen gaat kennen? Dan worden al je cijfers niet. Dus ik denk, maar staan is net helemaal. Maar Kom maar! ja, kom op, Amer! Nee, ik vind dat ik helemaal volgezeld, hè? Dat is wel beter, hè? Ja, is steeds vrij. Ja, dat vind ik wat gevaarlijk. Ga dan. Doe maar naar wie eerst. Net afwachten dan. Goed zo. Ik zet je de folie. Ja, ben ik het krijg. Want ik ben er begonnen. Dat is niet mooi, Jessica, hè? Ja, dat lag er niet van mij. Ja, dat is nog wel mooi, ja. Mirjam die is vroeger. Ja,